Hoog in Noorden is eigenlijk voor ons een soort volkslied geworden. Als wij in de provincie Groningen staan, en wij moeten eigenlijk ook echt wel bekennen dat de provincie Groningen echt de provincie is waar we het meest staan. En dan moeten we altijd het liedje doen. En in het liedje, daar hebben wij altijd een soort instrumentaal stuk tussen en dan vertel ik iets. En dan vertel ik eigenlijk altijd tegen de mensen, en dan zeg ik altijd van waar je ook bent op het moment in de wereld of zo, het maakt niks uit. Soms ben je op vakantie. Altijd verlang je weer terug naar dat kleine landje, daar hoog in het noorden van Europa. En daar zijn we allemaal. En als we in Groningen staan, dan noem ik het land niet, maar dan noem ik echt de provincie Groningen. En op een gegeven moment dan zeg ik, want er gaat niets boven. En dan gaat die hele zaad grun. En dan krijg je toch een soort kippenvel. En hun zien het ook een beetje als een beetje een volkslied, een strijdlied van hoog in het noorden. Daar heeft mijn wieg gestaan en daar wil ik weer naartoe. Waar ik ook ben in deze wereld, die plek kom ik altijd terug. Hoog in Noorden, geweldige plaat.